hebben we een slotconcert. En dat is in Plaza Resort. En dat is voor het eerst sinds jaren een gala-concert. Nou ja, niet iedereen hoeft natuurlijk in rockkostuum met een strikje. Dat mag ook wel wat eenvoudiger, maar wel feestelijk. Voorafgegaan door een receptie waar wij genodigden hebben die ons al die jaren zo gesteund hebben. Want zonder de lokale steun, natuurlijk ook wel de cultuurfondsen die ervoor zijn, maar vooral ook de lokale steun, is dit alles niet mogelijk geweest. Dus die willen we heel graag gaan bedanken voor die 10 jaar ondersteuning van ons. Het gala-concert begint dan om 8 uur. Dat is met een aantal van dezelfde artiesten, maar het is toch een heel ander concert. Omdat er een heel andere stukken worden gespeeld, wat kleinere bezettingen ook, wat meer klassiek. Maar ook ballads, jazzballads worden er gespeeld. En we hebben niet de minste op de drums, hebben we nog Gabi Mercera. Dus dat wordt ook een erg mooi concert. Dus iedereen graag komen. Het kost ook nog maar $25 en er zit ook nog een hapje en een drankje bij. Dus wat let je om te komen 25 mei, zaterdag in Plaza Resort, de Klassiek Hall. Dat is een hall met enige historie, want 9 mei 2009 hadden we daar ons eerste concert met Livio Hermans. En nu hebben we onze feestelijke viering in diezelfde zaal. Dus graag komen alstublieft. Wat